Feedback model van Rasengo is eigenlijk een tool die ervoor zorgt dat nadat de mensen bij jullie zijn komen eten, dat ze de mogelijkheid hebben om een feedback te geven. Zij gaan dat via mail eigenlijk een vraag krijgen om hun feedback in te vullen en zij gaan dat dan zo kunnen doen en jullie een beoordeling kunnen geven op bepaalde criteria. Hoe dat die feedbacks, hoe dat die gegeven worden, zal ik ze dadelijk even tonen. Maar om die feedbacks te raadplegen heb je twee manieren om dat te doen. Je kan dat via je inbox doen. Hier via de feedbacks ga je alle feedbacks zien. Momenteel staat daar nog geen feedback in. Maar dat is eigenlijk omdat er geen nieuwe feedbacks zijn. Alle nieuwe feedbacks komen hierin te staan en degene die je nog moet behandelen, komen ook hierin te staan. Dus via de inbox kan je ook die hier direct gaan beantwoorden door op die feedback te klikken. Kan je die mensen ook een antwoordje geven? Natuurlijk is dat niet altijd even nodig, maar je kan die dus ook hier gaan beheren. Maar ook via het tandwieltje links van onder, via beheer, communicatie, helemaal van boven. En daar feedback selecteren hier. Dus beheer, communicatie, feedback. Kan je een overzichtje krijgen van al je feedbacks die in het systeem staan. En daar kan je dan ook weer die gaan beheren. Dus we zien hier nu de verschillende scores staan. Die ze gegeven hebben. En die scores worden eigenlijk bepaald aan de hand van de criteria die ze moeten geven op vlak van een kwaliteit. Wat vonden ze van de kwaliteit? Wat vonden ze van de service? Wat vonden ze van de prijskwaliteit in jullie zaak? Om daar nu wat meer details over te zien, kan je ook klikken op de ID-nummer hier. Bij de inbox ga je dus gewoon op de tekst moeten klikken van die feedback, maar hier ga je dus op de ID moeten klikken om dan te zien wat staat er nu eigenlijk, wat is er eigenlijk allemaal van details. Dus Rob Klaas is bij ons dan komen eten. Zij heeft dan een kwaliteit van 3 op 5 gegeven, service van 4 op 5 en een prijskwaliteit van 5 op 5. Hij heeft dan ook een publieke feedback gegeven. Dat is een feedback die als jullie kiezen om deze feedback te publiceren, omdat dat dan ook zichtbaar gaat zijn. Interne feedback is enkel voor jullie zichtbaar en gaan we zien wat die persoon heeft aangeduid, van wie mag mijn naam zien enzovoort. Dus we zien hier nu ook dat we hebben het hier over publieke en interne feedback. Wat is eigenlijk het verschil? Publieke feedback is iets dat publiek getoond wordt. Dus er wordt getoond op onze Resenco-pagina, kunnen mensen die feedbacks gaan zien. Maar een belangrijk detail is dat enkel diegenen die jullie publiek zichtbaar hebben gezet, dus dat jullie kunnen eigenlijk zelf bepalen welke feedbacks op de website komen te staan en welke niet, die gaan eigenlijk daar te komen te staan. Dus als het niet aangevinkt staat, dan is het nog altijd ook gewoon eigenlijk een interne feedback. Maar als je dit aanzet of je deelt het op Facebook, gaat deze feedback dus getoond worden samen met de score hier. Dus de feedback module van Rasengo is eigenlijk meer een tool voor een interne feedback module te zijn. Dus de bedoeling is dat jullie daar zelf die informatie uithalen, zelf kunnen gaan communiceren met de klanten om daar elke antwoordje te geven, zoals je hier kunt zien. Kan je die persoon ook direct een antwoord geven? Die gaan een mailtje krijgen met jullie antwoord. Dus dat kan je zeker ook doen bij goede of slechte feedbacks. Maar weet dus zeker dat die feedbackmodule puur intern is. Die worden nooit gepubliceerd zonder dat jullie daar eigenlijk toestemming voor geven. Of wat meestal ook ingesteld staat, is dat die wel gepubliceerd worden vanaf een score van een 9,3 op of 9,7, excuseer. Dus eigenlijk bij een bijna perfecte score, wordt die wel automatisch op publiek gezet, maar jullie kunnen die dan weer handmatig gaan niet publiceren. En je ziet hier in deze lijst dat er bepaalde vinkjes hebben onder de kolom P. Dat betekent dat deze eigenlijk op publiek staan en sommige staan niet op publiek. Dus je kan dan eigenlijk die hier ook weer gaan afvinken indien je graag wilt. Wat wel altijd zichtbaar gaat zijn, is de score. Dus de algemene gemiddelde score van jullie zaak gaat wel zichtbaar zijn op jullie Resengo pagina, dus hier eigenlijk op resengo.com, gaan jullie wel die te zien krijgen. Ik zal het voor dit restaurant even openen. Ik ga even op een andere manier moeten doen. Ik ga even dit openen. Als we nu gaan zoeken naar een restaurant, zien we hier wel dat die score bij bepaalde zaken die dat ook actief hebben staan, wel zichtbaar is. En dat is eigenlijk ook de tool waar dat mensen dan ook, ja, als mensen gaan zoeken hier naar een restaurant, gaan ze ook hier te zien krijgen, oké, bij dit restaurant wil ik wel gaan eten, want die score is goed, enzovoort. Ze kunnen hier ook gaan filteren op het aantal, gewoon gaan sorteren op het aantal sterren dat ze hier hebben. Dus dat kan eigenlijk op die manier kan er heel snel gezocht worden en gaan jullie dus ook meer in de picture komen te staan met die score. Dus die score zelf, die we hier zien, is niet
beschikbaar om gewoon te zeggen of die nu zichtbaar is of niet. Dus de gemiddelde score gaat altijd op de pagina komen te staan. Maar dus zoals we zien hier, die publieke feedbacks, die zijn wel zelf te beheren door die publiek of niet publiek te zetten. Kan je kiezen of die nu eigenlijk op de website komen te staan van het single of niet. Je kan deze ook gaan delen op je Facebookpagina via het knopje delen hier, als we dit gaan bewerken. Krijg je hier ook de mogelijkheid om te delen op Facebook en dan gaan jullie ook een post maken met deze specifieke feedback, voor als je een leuke feedback hebt. Je kan ook weer hier gaan filteren. Je kan zeggen, ik wil al mijn reviews zien die een 10 op 10 hebben gekregen. Kan je hier ook die ook zo gaan krijgen. Ik wil alle reviews zien die slecht zijn, dus onder de 5, onder de 7 hebben we gehad, bijvoorbeeld, zullen we zeggen. Dat is geen enkele. Eigenlijk bijvoorbeeld, zien we dat hier wel een review is voor onder de 8. Dus dan zien we hier ook direct in die tekst staan. Je hebt ook nog de mogelijkheid om die feedbackmodule te gaan beheren. Dat kan je doen via beheer restaurant en dan restaurants. Dus beheer restaurant, restaurants. Als je daar dit restaurant gaat bewerken, dus als je ook een afvalmodule hebt, kan je ook afval vragen voor een feedback na de afhaling besteld is geweest. Maar normaal gezien gaat dat één restaurant zijn die dat ze dat niet hebben. En dan kan je hier bij instellingen van boven, kan je hier eigenlijk zeggen van ik wil graag de mailtemplates kiezen voor mijn feedbacks. Ik wil graag de preview zien van de feedback mail door hierop te klikken. Of ik wil graag het aan- of afzetten door dit vinkje aan- en af te zetten. Dus deze twee zaken zijn eigenlijk voor die feedback. En hier hebben we ook nog een mailtemplate voor de feedback ook. Dus als we hierop klikken, zien we, oké, zo ziet onze feedback mail er precies uit. En dan gaan we die eigenlijk ook zo kunnen gaan bekijken en zien hoe dat er precies uitziet. Als je mee wilt werken. Nieuw proberen. Het kan zijn dat dat door de demo-omgeving wat moeilijk doet. In ieder geval, de mail gaat er eigenlijk uitzien zoals dit. Dus klanten gaan ook altijd via hun Resengo.com profiel, via hun account, gaan ze ook nog zien voor wat ze allemaal nog recensies moeten geven. Dus ze gaan hier eigenlijk alles kunnen raadplegen, verschillende reserveringen, hun account aanpassen zelf van naam of telefoonnummer enzovoort. Maar je gaat dus ook zien van oké, ik heb deze reserveringen staan voor mij in de toekomst erop. En mijn recensie die ik nog moet geven, is er momenteel eentje. Dus ik ga hier nu op feedback klikken en dan kan er hier zo een feedback gegeven worden door de klant. Wat vond je van de kwaliteit? Wat vond je van de service? Wat vond je van de prijskwaliteit? Komt er dan een score die berekend wordt? Kan er optioneel een publieke of een interne feedback gegeven worden? En hier wordt dan nog gevraagd van wie mag uw naam zien? Dat gaan we zeggen voor enkel de zaak voor u mag mijn naam zien. En we kunnen hier dan nu een publieke feedback geven en een interne feedback op verzenden klikken en die komt dan mooi bij jullie binnen. Hier kan je dan ook altijd de recensies terug herbekijken die je al gegeven hebt. Dat was een beetje de uitleg over de feedbackmodule. Als jullie vragen hebben, stel zeker even in de chat over de feedbackmodule of over iets anders. En dan zal ik ze zeker beantwoorden. Dank u.